Het is die 10 juni, de dag dat. Patsers keihard ompakt worden terug de belastingdienst. En Friesland op de Bleren zit nou een prachtig Alversterre-weekend. En in Bient, wat docht de WK-koorts voor uw economie? Gaan er vol tegenaan. Goeie en morgen zeggen naar Bient. Ja, het gaat doen alle kanten wat op. We hebben het oer muziek. We hebben het oer de WK-gekte en ook oer heitedij. Want snijn is het weer 4, dan worden de heiten weer eens even lekker in het zin gezet. En voor u is wie dat reden om de rol van de moderne heid eens even in het lucht te houden. In die vaderdag, dat item, iedere huid zal op die dag eventjes een vaderdag denken. En elke zoon zal ik even aan vaderdag denken. En eigenlijk met het hele hier een beetje dat vaderdaggevoel heb, vind ik. Maar een letterlijk flitsend optreden wie de Amerikaanse metalband Metallica de perfecte afsluiter juster van Pinkpop. En tussen al die duizenden fans die ik mijn collega Douwe Talma en aftrek wat binnenkwam van die muziek, dat betwijfel ik, want een paar uur ervoor kwam zien jongens erin uit. Welkom Douwe. Zeg je dat goed trouwens, dat het die jongens erin wie die uitkwam? Nou, het is natuurlijk wel fantastisch dat het slag is, ja. Ja, nou, laten we eens even hebben wat aan slag is. Want als de fan bent van Metallica is een concert al mooi. Ja. Maar daar gongs nog even een stapje verder. Ja, het verhaal is, ik maak je een documentaire op dit stuit voor Omroep Friesland. Die we toen 2 weken uitstuurd over een optreden dat Metallica die in de Westerrijn. Precies 30 Healing. Exact op de datum? Juster exact op de datum 30 Healing. En dat optreden is het enige optreden wat Metallica ooit in Friesland dien had. Plus dat optreden een heel soort smoute anekdotes opleverd had in de organiseren. Hoezo? Geruchtenstroom, bijzondere voorvallen bij dat optreden zijn. Ik haar eigenlijk de Aran na zo'n 8 maanden hij ik onderzocht van oké, wat klopt er nou van? En wat kijkt er nog van Bob Wetter? Neem eens in. Neem eens in. Wat wel heel bijzonder wie bijvoorbeeld het verhaal dat er vanuit het dwaarbij een predikant West had, een dominee, die eigenlijk wel wat moeite hier met het feit dat deze band op de Westerrijn spelen. Nou, het verhaal bleek wie te wezen en ik had die man geïnteresseerd. Die man is Tjimburg nog heel die dominee, nou in Veenendaal. En die man had ik voor de camera gekregen en die had het verhaal bevestigd. En ik verteld hoe hij dat ervaard had steeds maar toen. Maar dat wie duvels? Nou, dat wie ik wel iets. Hij hier natuurlijk net zo vol met deze muziek. Maar wat hij gewoon wel heel belangrijk vond, wie dat het voelde in het Pinksterweekend. En hij hier moeite met het feit dat het dan kert voor het Pinksterweekend. Nou, dan maken ze dus een documentaire die zo 2 weken te zien. Ja. Maar alle puzzelstukjes vallen nou wat bij elkaar. Ja. Eerst even zien naar dat plak, de Westerrijn. De Hesto West, maar de man die het organiseert. Dat kunnen we even zien. Dus je spelen Metallica en Jontje 84. Ja. En dat hier staat, die kan maar zo in beeld krijgen. Daar stier als het ware die foto's die ik zien kan, daar winnen ze. Je speelt hem ook. Enorm groot, enorm bekend. Een miljoenenband neem het maar. Dus het feit dat zo'n band in Friesland een speler had, dat weet een heel soort mensen net is. Los van het feit dat in de Westerrijn plakvoen had. Ik bedoel, ja... Hoe koe dat? Want er stier net de verkeerde mond, toch? Dat is ook nog een verhaal. Ja, jongen, dat ben zo volle verhaal. En dat lees ik al uit in mijn documentaire. Dus meestal, maar vooral ook even zien in de documentaire. Net een volle fort, Jan. De Westerrijn is natuurlijk een plakje, maar weet ik veel hoeveel mensen daar waaien. Dus ja, daar verwachten ze net zo'n grote band als dit. Ja. Dan komt het ziekje, want ja, de hest Metallica neder. Die band is vooral het verneemd. Je had net een soort interviews. Ja. En daar beziek is het. Nou ja, goed. Wat ik zei, ik ben verleden in november begonnen met het hele verhaal een beetje te stellen. En te zien vooral te traceren van, goh, wat is nou wier en wat is net wier? Of wat zijn leuke dingen om eventueel mee te pakken?
En dan had het de hele tijd om Metallica, de band. Ja, dan maken ze een documentaire over Metallica. Dan is het logisch om de band zelf aan het vuur te litten. Tenminste, om het in ieder geval te bezieken. Dus onder het mom van niet geschoten is altijd mis. In ieder geval een mailtje stuurt naar het management van de band. En dat wie in januari is dit hier. Dus ik ga in Aran 6 maanden heb ik continu wat hen weer mailt met het management van... Hey jongens, hoe zit het? Kind het terug? En... dat is uiteindelijk slagen. Ja, dat maakt een geweldig moment wezen, want dat maakt je net een soort mensen, maar geen fans. En dan komt ze er en dan vragen ze uiteindelijk van wat wist nog van de Westereen. Ja. Ik bedoel, die mensen in de oerel optreden. Ja, dat is wel. Dus daarom ben ik wel een beetje benijd van, goh, weet die jongens waarvoor ik überhaupt hun interview, want anders mag ik dat ook nog helemaal uitlezen. Ja. Gelukkig wisten ze daar wel van. Ik hier een aantal foto's mij na. Ja, hier en Peer, misschien kijk ze even ophouden. Van dat optreden daar op de Westerijn. En die had ik hun in de hand terug van, misschien does that ring a bell? Dat mensen in ieder geval weten van, misschien brengt het... Daar heeft het opname gelukkig, want het komt in een documentaire. Wij mochten het interview zien, maar Ian van de Man, dat kunnen we nog even zien. Because that's Dee Snider. Yeah, that's Dee. Doing a song with you guys. Oh yeah, that's right. What song was that? Not the Militia. That's right. Holy crap, that's totally right. Now it's all coming back to me. Yeah, I clearly see that oh yeah, this I remember now because we came up to the venue and there's a bunch of kids hanging out and we just started hanging out with the kids and someone had a whole case of beer and we started helping ourselves and we were drinking with the fans, me, Cliff, and James. I remember, and then there was this one guy, one kid who was walking around and had wooden clogs. And there weren't, the same type of clogs you see today, but they were the pointed ones. Yeah. And I couldn't believe it. I was like, oh my God, he's wearing real wooden clogs. Because from San Francisco, no one wears real wooden clogs in San Francisco. Ja, mooi. Ja, dit is toch fantastisch. Kirk Hammett, het is een held van die. Ja. Maar het mooie werk van, ik hier 2 keer een kwartier. Ik hier een interview met Kirk Hammett, de gitarist, en met Lazori, de drummer. En dan is het wel van, krijgen we dat kwartier helemaal van elkaar, komt het al goed. Maar ze ziet het zijn en uiteindelijk 3 kwartier met de beide mannen sprutsen. Want ze vond het een fantastisch verhaal. Maar hij wist het dus gewoon nog, dat is toch bijzonder? Hij wist alles. En Lazori? Lazori wist helemaal niks meer. Die wist helemaal niks meer. Ik ga hem die foto's ook in de hand terug. En wat voor peteer is dan nog maar zo'n man? Nou ja, ik wil sowieso weten van wat is er voor van zo'n band en hoe stien zij toen in het leven en wat wie dat vertiert en hoe ziet het toen voor elkaar? Ik bedoel, ze spelen nou juist de rek op voor 62.000 meisken. Ja, en in de Westerijn stien ze voor zo'n 150 meisken. Dus ja, dat is wel wat verhoren natuurlijk. Nou, bedankt voor die uitlees. Er valt nog volle meer te vertellen. Daar heeft net maar 24 minuten in die documentaire. Ja. Die krijg ik uit de montage zet cloud om hier te zitten. Gaan maar lekker mee aan de slag. Hoe 2 weken? Ja, 20 en 21 juni, maar meestal vooral even zien als ze dit eens een keer vinden. Het verhaal van Metallica op de Westerijn. Ja, alles te zien dus bij Omroep Friesland. Ja, er zit nog een Friese tintie onder deze editie van Pinkpop. Want die openingsact van Freed, die was die door het Noordpoolorkest uit Drachten. En het orkest begeleidde Ed Kowalczyk, de oud-jongen van Ik een orenvraat van in de band, live, heet hij. En verslagjouwer Eduard Rekker die gong mooi naar Landgraaf en volgde de orkestleden op weg naar een van haar indrukwekkendste optredens eer. Het is sneuntemoorn betiet als het Drachtster Noordpoolorkest hem sammelt. In Meppel stiet de bus die de rom 40 muzici naar Pinkpop in Landgraaf brengt. Daar zullen ze met Ed Kowalczyk het haatpodium van het Grutte Festival iepenje. Ik verwacht dat het dak eraf gaat, maar dat kan niet, want het is buiten. Maar ik denk dat het een heel bijzondere ervaring wordt om op zo'n groot festival, op zo'n mooie dag, met je orkest daar te mogen rocken. Ik heb daar heel veel zin in. Ed Kowalczyk is bekend van de band Live. In de jaren 90 gingen ze grote hits als I Alone, Selling the Drama en Lightning Crashes. Die versjes komen van het album Throwing Copper. Op Pinkpop zal Kowalczyk het album met orkest en eigen band Hielendal spelen. Het Noordpoolorkest maakte verleden jaar een soort indruk op de Amerikaanse jongen. Afgelopen september hebben we 1 keer met hem gespeeld in Meppel op het Prinsengrachtconcert.
heeft hij 6 liedjes meegezongen bij een concert daar met ons. En toen ontstond het idee, zowel bij hem als bij ons, van hey, dat is leuk om dat nog eens te doen. En toen zijn we arrangementen gaan schrijven afgelopen maanden en ja, donderdag hebben we 1 keer gerepeteerd. Daar is hij, jongens. Podium. Ik heb een hele batterij tamboerijns bij me. Ik heb een dubbele pet vandaag. Ik ben en gitaartech en artiest. Maar normaal ben je toch altijd roadies voor of zo? Ja, klopt. Ze konden vandaag niet. Het is wel heel grut. Ik kijk één jongen, maar... Ja, is het in het podium staan? Nou, nog niet 4, gewoon één op het hoekje jongen. Het is echt heel grut. Ja. Vanaf alle meesten ga ik nog niet 4 in ieder geval. Nee. Oh ja, er zit nou nog niet in, maar... Nee, dat klopt. Ik ben wel wachtje wat erop komt draven natuurlijk, maar ik denk dat het wel leuk wordt. Intussen wordt het podium van Kowalczyk en het orkest opbouwd. Tijd om nog even te genieten van het prachtige uitzicht door het veld. Backstage zijn de koperblazers aan het inspelen. Daarna moeten alle muzikanten en instrumenten naar het podium voor een laatste check. Als alles goed checkt is, wordt de setlist ondauwma oerlanger. De show kan beginnen. Oh, wat het heerlijk wezen. Voor 30.000 mensen zo'n optreden. Ja. Nou, morgen treedt het Noordpoolorkest voor de laatste keer op bij Ed Kowalczyk. En dat is in een uitverkocht Oosterpoort in Grace. Ja, de tweede snijn van juni is het Huid de Dai. En dat is de dag dat wij als Huid weer even lekker uitsliepen maaien. En de hele dag niet hoeven te dwan. Want dat is de bedoeling, zeggen ze. Ja, deze hele weekend hebben wij in Bient omtinkend voor de Frieske Huiden. Wat is haar positie als Huid en hoe ervaren ze de Huid de Dai? Joet een Huid die er net altijd een fascisson wezen kon. Toen Jesper 2 jaar oud was, toen ben wij op Utrecht gegaan. En dan dan werd die zoon dus net bij die. En dan krijgt Huid de Dai en dat cadeautje wat hij meeneemt, dat krijgt natuurlijk wel een heel soort betekenis. Ja, een Huid die net meer bij zijn zoon is, die voelt zich op zulke dagen natuurlijk zelf even een beetje een loser. Dat kan je je wel voorstellen. En ja,
daar moest je natuurlijk net lang over nadenken natuurlijk. Maar vaak dan, ja, dit zijn hele mooie dagen. Maar dat ken ik wel eens een beetje, als je een beetje tot denkt, dan wordt het ook wel een beetje sentiment. Oud-reetrieder Jan Ikema zijn eigenheid is 2 jaar verstoren. Als lieds jonkje vond hij de dagen om heitedij hinnen het mooiste op squallen. Ik wie net een hele geweldige leerling op squallen en als we dan met mijn handen erbij, dat vond ik het mooiste wat er wie, want daar ben bezig. En daar was dan een paar dagen mee bezig en om het mooi te maken. En de juf of de meester die wie gemotiveerd die mooi. Ja, dat is als band is dat natuurlijk vol leuker dan voorzetsels en aanwijzende voornaamwoorden en zelfstandige naamwoorden te leren. Tenminste, zo heb ik het beleefd. Jan Ikema vierde de jiddy van zijn heid en heitedij vaak op 1 dag. Dat kwam omdat zijn heid om die dags hinnen zijn jiddy hier. Jan kon de cadeautjes dan moeilijk voor hemzelf houden. Ik weet nog wel dat ik dan, als een jonkje wie, wat makkers dan? Hetzelfde wat mijn zoon maken. Een boekellegger, een leuk dingetje met een gedichtje erop, mooie tekening. En ja, dan werd dat inpakt. En dan kwamen we thuis en dan kon ik het nooit, kon ik steeds maar nooit wachten om te vertellen wat ik maak hier. Dus dan heb ik het papiertje er alweer omvat en zei ik in mijn hart van, dit krijg je snel. Dat moet net zeggen, hè? Dus het wie altijd wel belangrijk van mij. De heitedagen van Jan Ikema en zijn zoon zijn nou oors. Ach, wist je, de onwijzigheid, dat is het contact heeft. En dat is gewoon leuke dingen. In die vaderdag, dat item, iedere huid zal op die dag eventjes een vaderdag denken. En elke zoon zal ik even een vaderdag denken. Ja, en alleen op de beleving, ja, die doet er een heel soort mooi. En ik denk een liedje gezin zoals ik, met één zoon. Ja, dan is het eventjes een wenk, een knipoog of even een telefoontje. En eigenlijk met het hele hier een beetje dat vaderdaggevoel heb, vind ik. Maar ja, toen mijn huid dus verstond, toen dacht ik van ja, verdorie, nou ben ik de huid. En dat wie ik natuurlijk ook al van mijn zoon. Maar ja, dan heeft wel zoiets van ja, nooit meer vaderdag. Tenminste, ik hoef een cadeautje met te kopen voor 2 weken. Maar ja, ja. Dan op een gegeven moment dan is dat oer. En dan bleef ik tot mijn idee de vader. En dan denk ik het proces, zag ik het alles verder. En dat is mijn goed. En morgen bent Christian Staforinus uit de Westrijn. Na een skiering had hij en zijn ex kiezen voor co-ouderschap. Nou, dan even heel wat oors. Zo, dit is er. Al die mooie prularia. Ik zal nog even wat pakken, Skelten. Zo, een mooi hoedje voor die. Ja, we willen er echt mooi deersmieten. Samenbal. Ja? Hoe is die? Ja, ik mis de Fufuzela, hè? Ja, die is er nog net. Oh, oké. Jammer. Maar het gaat even om het volgende. Zo, dit is mijn fantastische. Wat wist je ervan? Prachtig, prachtig. Ja, nou ja, het zal duidelijk bij we hebben toen de WK Prularia, spul dit. Nou ja, u naar de supermarkten ook. En de vraag eigenlijk is heel simpel. Wat smiet dat de Friese economie op? Nou, daar moet je toch wat over vertellen. Kom ik hiervoor naar een supermarkt? Of voor die, of wacht even trouwens. Deze heb ik nog. Prachtig. Hamsters. Hamsters, altijd goed. Zo is het maar. Nou, voor de supermarkten werkt het al heel simpel zijn. Dus ik denk voor de Friese economie supermarkten prima. Voor de grutten althans. Voor de Friese economie in gruttenzin, want wij hebben prototourisme, is het echt heel erg slecht. Oh, dus, dat vind ik opmerkelijk. Hoe nou ja, dat heeft voornamelijk te krijgen dat protomeesten geen vakantie boeken als het WK aan de gang is. En met name Duitsers en de Friese economie is bot afhankelijk van Duitse gasten. Ja, die was je ermee, want die had het idee, wij kennen de finale helje, wij kennen de hele finale helje. Dus wij gaan liever lekker thuis zitten, derde feest vieren als we kampioen worden, dan dat we in Friesland op een bootje zitten. Dat heeft contact met toeristische ondernemers. Ja. Vernemen die dat nou echt? Ja, heel bot. Die hebben echt leegstand in eigenlijk de komende 3 weken in juni. Dat merkt. Maar ik boekingen naar Oorland. Het is momenteel zeer dreig met toerisme en mijn vakanties boeken. Omdat iedereen klaar zit voor het wereldkampioenschap in Brazilië. Het is toch ergens goed voor, want dat zul je ook vernemen. We krijgen van alles nou je startslingert, reclames en leuke spotjes. We hebben even een peer trommelkoor husselt. Hier komen de hamsters, het Holland hamsters. Holland bij het Oranje Legioen. Daarom komt Bavaria met Holland Dress. Een oranje jurkje met Brazil binnenkant. Nu in supermercado.
Maar kom maar even bij elkaar. Maar even oefenen. En schieten de rekening op! Geld is dat wat voor jou? Een rooi donderspakje? Ja, lijkt me prachtig. Nee, dat ambieer ik net. Maar van de andere kant werkt het wel hartstikke goed. Is dat voor jou als marketingman is dit een geweldige set, toch? Ja, zulke dingen snap ik altijd. WK, dat slaat natuurlijk altijd aan. En nou, voornamelijk de Bavaria-jurkjes ben bekend. Met name ik door de escalatie eromheen. En dus wat nog dus echt gebeurt bij die donders, hè? Dat die bepaalde gemeenten dat niet meer willen. Hè? In de Bijbelbelt willen ze de donders, nou dat mag je net. Ja. Is dat alleen nog maar goed? Voor hem? Ja, en voor, ja volgens mij is dat PR. En hoe vaker dat je de kranten pakken kennen of de publiciteit, hoe beter dat het is. En ja, dat je donder hebt om een naam donders, ik vind de moeite net wurg. Maar van de andere kant is wel weer publiciteit. En daardoor slaat het wel gigantisch aan en krijgt het alleen nog maar meer. Ja. Nou, dat is natuurlijk geweldig voor... Nou ja, dit soort dingen die lezen bij ook oeren vlier heen, die weer aan weer eens oprijden. Toch, maar we naar die supermarkten dat gaat goed. Maar voor de lietsondernemers die dit net zo massaal dwang kennen, is dan zo'n WK echt wel onlokkelijk? Nou, denk ik net, want van die ene kant, dit brengt protte kosten mee, zeg maar, om de boel om te zetten naar oranje. Van de andere kant, je kan wel een bepaalde sfeer creëren. En je kan goodwill creëren, je kan saamhorigheid creëren en zulke dingen. Van de andere kant, ik weet net of de Friese winkels hier botbaat bij hebben, behalve de kosten in eerste Wat zou je adviseren? Nou, als je wat slims en wat leuks hebt, dan zoek ik het waar. Maar als je mij wel in grutte geweld, dan zoek ik passen en gewoon nuchter blijven. Daar ben we Fries genoeg voor en dan kun je beter zorgen dat je de winkel goed op orde hebt. Oké, nou Claire, deze meuk die mooi uit, zo staan we in de prullenbak naar die treinweekend. Even wat oors, want daar heb ik een heel soort willen van. Ja. Dat zijn de WK-pools. Ja. Doe je het op het werk? Sommige wel, sommige net. We hebben het net actief activeerd. En gaat het om yield? Nou, het gaat om de eer, hè. Van waar het gelijk en het gaat om in de pauzes het gesprek te voeren. Het gaat erom hoe dichter dat we bij het WK komen, hoe meer kans dat we denken dat Nederland heeft. Dus het zijn leuke discussies en het heeft gewoon een goede sfeer. Ja. Nou is er een skietslijn en daarom hebben we trek hoe. Door ik die laptop mijn naam, want wat wij door in een sletten clubje, mijn vriend of op de werkvlier is net raar, hè? Maar het kan extremer vormen aannemen. Ja. Wanneer is gokken op voetbal, valt dat boeten alle regels om, steeds maar? Boeten alle regels om? Hoe bedoel je dat? Nou ja, als je de kist yield inzetten op wedstrijden. Ja, dat mij in Nederland eigenlijk net. Er is een wetgeving voor, dat valt dan onder gokken. Dus de meest wel in een select gezelschap, meest wel zulke dingen doen. Van de andere kant de meest wel in een gruttere groep doen. Alleen dan moet het gratis wezen, dus dan moet je geen yield inzetten. Hoe doe je dat dan? Ja, eigenlijk binnen een heel protte platform, zoals het op internet ziekest in Google en de ziekest op WK-pool. Nou, dus just overal WK-pool 2014 organiseren. Gratis WK-pool, gratis WK-pool. Het zijn al je mogelijkheden om een pool op te maken. Het enige wat die bedrijven willen is eigenlijk gegevensverzameling. Ze willen e-mailadressen hebben en eigenlijk op basis daarvan kunnen ze letter bij marketing op die tapassen. Dus je doet bij kranten door het wollen, hè? De tourtoto's en dergelijke. En dan gaat het ze eigenlijk alleen maar om mijn e-mailadres. Ja, het zijn wurg wel, want ze mij er ik niks mee. Want er is wel dingen als prijs Jaan. Dus dat is nog wel een mogelijkheid. Een mooie fiets of zo? Ja, daar zit ik weer een max aan. Volgens mij het net boven de €400, want dan valt ze weer in de kans spelen. Dus dat leidt in Nederland nogal correct. En ja, dat zorgt er gewoon voor dat het meer een hobbymatig iets is. En dat het net zozeer een commercieel iets wordt in Nederland. Nog even kwart, Unibet. Daar wil ik weer al hier het nijzoeken. Want er mag net reclame van maken worden voor kansspelen in Nederland. Maar dat keer dus gewoon ergens oorstaan. Hoe zit het er, Mai? Ja, dat is prachtig. Unibet is eigenlijk een van de meest populaire websites in Nederland. Het is geen Nederlands bedrijf. Dat zit ik heel mooi. Als je ziekest op Unibet wetgeving, dat heb ik even die. Dan is het eerste waar ze mij komen. Unibet is Unibet Belgium Limited. Een onderneming die wettelijk geregistreerd werd, et cetera. Dus door dat zaken bij België, en in België is de wetgeving oors. Dus als Nederlander, en dat is het voordeel van internet, kist makkelijk handel doen in België. En dan kist dus inzetten op waar de eerste corner krijgt en dan kist volle yield en dan kist dubbeltjes inzetten, dan kist euro's inzetten, maar dan kist ik honderden euro's inzetten. Maar alles der boeten is in Nederland dus illegaal? Alles der boeten is eigenlijk in Nederland willen we dat al hier faciliteren vanuit Holland Casino en de Staatsloterij.
En daar mag je mij doen. Maar ja, van de andere kant wil ik wel eens wat andere dingen doen en op andere dingen gokken. Nou, daar heb je Unibet voor. Er zijn wat andere partijen, maar die krijgen zulke zwieren juridische claims aan de broek dat die meestal stop je. Unibet is de enige die momenteel er nog keurig tussen wiepert, zeg maar. Okay. Ja. Nou, bedankt voor het uitlis. Ik wil die ene zeggen, als Nederland in de finale komt, krijgt toch deze van mij. Oké, super. Leuke wens, Kip? Ja, absoluut. Dat en ons krijgt hem ook. Ja. Schelte bedankt, hè. Ja, dit wie Bient van Joen. Je kunt het even waarom zien. Als je dat wilde, dan kun je dat wel via Facebook vanzelfs. Of volg eens even op Twitter. Morgen hebben wij een bijzonder omteken voor een bijzondere actie van jonge Marcel Smit. Want die is een actie begonnen in het uitzetten van bijen die het boeten het kinderpardon vallen. En een daarvan is een vriendinnetje van zijn dochter. Voor nu nog een hele mooie joen. Daar wees ik.